Maar we hebben hem nog niet gevonden. Ik denk dat we eerst maar eens op bezoek moeten gaan bij een echte expert. Wat wil je mee? Nou, wij zijn hier bij Tom van Kruisbergen. En die heeft nogal wat uilen in de aanbieding, zit hij. Maar dit is geen oehoe volgens mij. Van mijn gulli. Dit is toch meer iets voor onze torenuiltjes, denk ik. Nou, en dan hebben we hier dan de oehoe, denk ik, of niet, Tom? Nee, dit is de kerkuil. Maar de kerkuil, dat is toch eigenlijk een torenuil, of niet? Vroeger werd hij ook wat verbassen met torenuil. Oh, dat moet er nou vernoemd zijn. Dan is hij bij ons toch wel heel erg goed op zijn plek, hoor. Ja. Nou, Ton, dus dan hebben we nou een echte oehoe hier te pakken. Maar mijn gij, kan die een steek op? Ik denk dat wij genoeg weten. Ik denk dat wij nou echt in Puffelijk en Puffelijk Noord op zoek kunnen gaan naar een echte oehoe voor de torenuilen. En dan zeggen wij, torenuilen, torenuilen, oehoe, oehoe. In de band van de oehoe, daar zijn we nog steeds. En nou heb ik me laten vertellen dat er hier ergens in de buurt een prinskandidaat te vinden is. Nou ben ik wel erg benijd wie dat er zou moeten zijn. Ik zal eens kijken of we hem kunnen vinden. Hey Robert. Perfect, daar hebben we onze Benny. Ja. Word jij prins Bollo de Nelson? Ik denk het niet. Jij denkt het niet. Nee. Oh, dan wordt het prins Benny de Nelson. Denk het al. Oh, dat zal het. Dat zal Benny Bollo kan ook. Ah, dat kan ook, ja. Hé, hey, maar jij kunt natuurlijk wel prinskandidaat zijn, ja. Maar wij willen wel weten omdat jij een beetje uit het goede hart gesneden bent. Natuurlijk. Maar jongen, jou als prins, ja. Ik wil er nou wel eens even zien. Zal ik mij eigenlijk omtoveren? Nou, dan gaan we eens even gauw in een flits doen. Oké, 3, 2, 1. Zo, daar hebben we hem dan. Prins Bollo de Nelson. Die niet gek, hè? Zullen we het zien straks? Ik ben benijd. En wij sluiten af met onze nije kreet. Torenuilen, torenuilen, joehoe. Nee man, torenuilen, torenuilen, joehoe, oehoe. Get up, get up, inside, let's go. Volgende kandidaat, Theo van Sonsbeek. Theo, hi. Hey, bedankt dat we binnen mochten komen. Ja, leuk Theo. Hartstikke leuk. Ja, jij staat op de lijst. Klopt. Op Prins Oranje van de Torenhouden. Dat klopt. Dat is niet niks, hè? Nee, dat is zeker niet niks. Dat is godverdomme niet niks, jongen. Maar luister eens, verder wij jou accepteren op de lijst, willen we wel een paar dingen van jou weten natuurlijk. Dat kan. Nee? Stel dat jij wat prins, hoe worden wij je dan noemen? Nou, hoe willen wij dat noemen? Ja. Prins Theo natuurlijk. Ja, de hoeveelste? De eerste. Nou, fout. Theo, wat wij graag willen zien van jou, is of jij wel zwarte sokken hebt. Want, nee. Onder het pak. Nou, dat is gewoon onmogelijk, zeg. Hij was er al veel bereid. Hij had inside information, denk ik. Wij gaan jou aankleden. En dan gaan we eens kijken hoe dat jij eruit ziet als prins van de torenhouder. Kijk. En dat doen wij in een flits. Let maar eens op. Prins Theo, potverdulleme jongen, je ziet er schoon uit. Mooi man. Waar wij nou weer afsluiten, is onze nije spreuk. Torenhouden, torenhouden, oehoe, oehoe. Torenhouden, torenhouden, oehoe, oehoe. Get up, get up, inside, let's go. Hier op de Nijenkamp woont Mark van Loon, kandidaat prins voor de torenuilen. We zullen eens maar gauw naar binnen gaan. Dus we willen natuurlijk wel een paar kleine dingen van jou weten, hè? Want als ik prins word, ja, ik heb natuurlijk een hoop verantwoordelijkheden dan. Heb je wel tijd in januari? Ja, ik heb wel extra tijd vrijgemaakt voor het carnavalseizoen, want ik ben al op zaterdag gaan voetballen, dat we de zondagactiviteit al extra vrij hebben, dat we in ieder geval dat prinsen treffen sowieso ja. Kunnen. Dus, maar ga je voetbal dan nog?
Voetbal nog wel. Ja, maar dat is natuurlijk wel een risico, hè. Als je ons zaterdagsmiddags onderuit schoffelen. En we moeten s'avonds ergens naartoe, dan hebben we natuurlijk wel een probleem. We doen rustig aan op zaterdag, dat komt wel goed. Oké, nou dan ben ik weer erg benijd. Nou. Hey, ik denk dat, dat wij wel eens willen zien hoe dat jij eruit ziet als prins. Oké, dat is goed. En we gaan toveren. Let maar eens op. Ja. Mark, in het prinsenpak. Zo, daar hebben we hem dan. Ja. Prins Mark de Nulste. Ja, ik moet wel zeggen, het stit u goed. Je kent natuurlijk Torenhuilen. Ja. Torenhuilen. Hey. Ja, dat doen we dus niet meer. Vanaf dit jaar wordt het Torenhuilen. Oehoe. Torenhuilen. Oehoe. Get up, inside, let's go. Zijn we nou bij de volgende kandidaat aanbeland. We zullen eerst maar eens naar binnen gaan en kijken wie dat er hier nou weer woont. We zijn nou op bezoek hier bij Harald Vermeulen. En ja, dat is geen onbekende voor ons natuurlijk wel, want we kennen hem al van de Frunzeltijd en van de Hutsturm. Hij is oud-adjudant van de Torenhuilen geweest. En nou staat hij alweer op de kandidatenlijst. Dus, Harald. Robert. Jongen. Hey, dankjewel dat we even binnen mogen komen. Tuurlijk, altijd. We willen natuurlijk wel nog een paar dingen van jou weten. Wij zagen buiten net een vogelkooitje. Ja. Heb ik ook van die agaporno vogeltjes? Agaporno vogeltjes? Ja, hey. Onze veelzitter die het hele hoofd van die agaporno vogeltjes. Dus ja. Dan hebben we een stripje veel natuurlijk. Ja, dat kunnen ook heel erg door voorbij komen lopen. Hè. Het is wel druk. Nee, ja. Ik heb geen agaporno vogeltjes. Oh, ja, nee. Dat is dan weer een minpuntje natuurlijk. Maar luister eens, de toren aan het bestand dit jaar 50 jaar. Dan neem ik aan dat jij al een hele gouden pak hebt klaarlagen, of niet? Ja, goud stimt mij niet. Stimt jou niet? Nee. Ja, 50 jaar is niet echt een carnavalsnummer, hè? Nee, dat is waar. Het is geen 44, het is geen 11, dus ja. Maar het is toch niet niks, moet ik zeggen. Nee, het is heel wat. Ja. Maar ja, geen goud pak, maar dan hebben we natuurlijk wel een rood pak. En dan gaan we nou eens kijken of dat jou al een beetje stit. Ik zet me uit. Nou, dat doen we in een flits. Let maar eens op. Dat is goed. Daar komt hij, hè? 1, 2... Nou, tada! Nou, heb hem dan, hè? Ja. Prins Harald de Nulste. Ja. Ja, ik moet zeggen, het zit jou wel heel erg goed. Ja, zit mij goed. Ja, je kunt hebben, je kunt mooi uit met de ogen. Oh ja, dus, ik kan het eigenlijk niet zien, kijk, het staat hier in de spiegel. Dus. Nou, nee, dat is niet erg. Maar ik gooi op jouw woord aan. Je kunt ook Duk zat zien, denk ik. Nou, Harald, jongen. Ja. Het was me heel aangenaam. Ja, mij ook. Wij gaan dadelijk weer naar de volgende kandidaat. Ja, succes. Ja, dankjewel. En we zullen het zien de 15e. Ja. We sluiten af met onze nieuwe spreuk. Torenhuilen, oehoe. Get up, inside, let's go. Hier woont, als het goed is, onze volgende prinskandidaat. En dat is onze Bas. Nou, Bas die kennen we goed. Dus we zullen maar eens even gauw naar binnen gaan kijken of dat je later weer een bestje koffie voor ons hebt. Zo, en dan zitten we later rustig aan een bestje koffie hier met Bas. Waar heb ik die koffie trouwens? Afwijk. Hey Bas, bedankt voor de gastvrijheid, hè? Ja, graag gedaan. Ja, dan moeten we natuurlijk wel een paar dingen van jou weten. Vraag maar. Heb ik ook normale filmpjes? Als ik een prins ben, dan heb je natuurlijk een bepaalde verantwoordelijkheid. Ja, dat klopt. En dan, klopt. Ja, dan zal dat toch anders moeten denken. Ja, we hoeven niet te vragen of je zwarte sokken hebt, van die herden. Dan heb je aan zelfs. We hoeven niet te vragen of je zwarte schoenen hebt. Of dat je netjes bij kunt lopen in het pak. Absoluut. Dat weten we allemaal al, want we kennen natuurlijk al jaren. Maar we gaan jou eerst een keer aankleden, want we willen natuurlijk wel zien hoe dat er dan in de cape uitziet. We hebben altijd jou wel netjes zo in het zwarte pak, maar we moeten natuurlijk wel weten hoe dat er als een prins eruit kunt zien. Hè? Absoluut. Dan gaan we zo doen. Let op, hè. Zo, daar zit hij dan. Dat dacht ik. Prins Bas de Nulste. Dan mist dat niet, hè? Nee, dan mist dat niet. Nee, ik vind dat wel kan. Ja, ik vind dat dat wel kan. Ja, zeker. Ja. Maar wat voor pauzes hebben we dan op het oog? Mooi. Ja. Hebben ze al gezien?
Waarschijnlijk. Hmm. Maar we sluiten af met onze spreuk. Je kent hem wel, denk ik. Torenuilen, torenuilen. Hey, hey, hey! Ja, dat is fout. Nee, dat doen we anders tegenwoordig. Dit jaar is het torenuilen, torenuilen. Oehoe, oehoe. Torenuilen, torenuilen. Oehoe, oehoe. Get up, inside, let's go! Beland in de Slotse Straat en hier in dit huis, daar woont de volgende kandidaat. Ja, we zijn hier te gast bij Andres Brown, een van de kandidaten om prins te worden bij de Torenuilen. Nou, zullen we er eens bij halen. Hey Andres. Hey Robert. Goedenavond jongen. Goedenavond jongen. Ja, dat is wat hè? Ja, dat is zeker. Kandidaat prins. Dat dacht ik. Ja. Eindelijk. Hij had er wel een beetje tijd over, of niet? Ja, maar daar maken we tijd voor, hè? Want je zit natuurlijk, januari zit stampen vol. Ja, ja, nee, daar maken we tijd voor. De agenda hebben we al leeg gemaakt, alvast. Alle weekenden weg. Ja. Alle weekenden daarna het nauw plekken hier, met z'n allen. Ja, maar er zijn niet erge dingen. Oh, dat is... Nee, dat kan wel goed. Je bent wel goed verzekerd. Ja. Dat moet wel. Dat scheelt al een hoop, hè? Dat is waar. Hé, hey, maar we zullen eens kijken hoe dat ik er dan echt als prins uit gaat zien, hè? Want dat willen we natuurlijk wel even zien, nou. Ja. Dus we gaan jou netjes aankleden. En dat doen we met een toverslag. Let ik hem maar eens op. Okay. Zo, daar hebben we hem dan. Dat dacht ik al wat. Prins Andres de Nurste. Daar staan we. Je ziet er schoon uit, jongens. Dat is goed, hè? Echt wel. Ja, ik denk dat wel iets kan worden met jou. Ja, dat was wel de bedoeling. Want je kent natuurlijk wel dat we altijd roepen, torenuilen, torenuilen. Hey. Ja, precies. Dat doen we niet meer. Oh. Nee, het wordt nou torenuilen, torenuilen. Oehoe, oehoe. Aha. Laat maar zeggen. Oehoe. Torenuilen, torenuilen. Oehoe. Ja, we zijn in één keer hier naartoe gesprongen. De volgende prinskandidaat. Op de Korte Hooghoeve. In Puffelijk Erg Noord. Dus we zullen eens naar binnen gaan. En dan zullen we eens kijken of we in een prinsenpak kunnen springen. Hé, hey, Ferry. Ja. Hé, hey, bedankt dat we even binnen mochten komen. Ja, graag gedaan. We komen neuzen in het huis van een misschien wel toekomstige prins van de Torenuilen. Ja, wie weet. Ja, ik ben hartstikke benijd, joh. Ja. Heb je er wat zin in? Ik wel, heel graag zelfs. Heb je er wat tijd voor? Ja, dan moet ik mijn agenda even aanpassen, hè. Ja, maar ach, ik heb mijn eigen baas, dus geen schap, gewoon al die opdrachten eruit. Ja, maar dus dat doen we gewoon. Wij zijn natuurlijk wel benijd hoe jij eruit ziet als prins van de Torenuilen. Mooi. We gaan jou aankleden. Nou. En dat doen wij in een flits. Aha. Zo. Hey, prins Ferry de Nurste. Ja. Ja, je kunt het hebben. Oh hè? Ja, dat rood is voor jou beter dan dat blauw. Ja. Vind ik ook wel. Dit jaar stappen we over op een nijkreet. We zijn in de ban van de oehoe. Dus het wordt torenuilen, torenuilen. Oehoe, oehoe, oehoe. Oehoe. In de Oude Kunningstraat. En in de Oude Kunningstraat, ja, daar wonen een paar uilen. En in dit huis hier woont volgens mij ook een uil. Zo, Harm. Ja, jongen. Robert. Ja, geweldig. Goedenavond. En een torenuil op de kandidatenlijst. Ja. Je zet niet de enigste, weet ik. En de trom die ging wel mee ook. De trom gaat sowieso overal bij mij naartoe. En ja, niet alleen vanuit mij, maar ik hoor alleen maar omheen dat de trom mee moet. Dus, ja. Heb jij wel een fatsoenlijke voorraad aan zwarte sokken? Ja. Die heb ik boven een lavel liggen, kunnen we boven kijken aan wil. We gaan jouw eerst aankleden en dan gaan we boven kijken. Dat is goed. We gaan dat doen. Let maar eens op. Hoe is die nou? Ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la. Je ziet er mooi uit zo. Ja. Maar ik ben nou bijna wel benijd, worden die sokken voor jou liggen? Dan gaan we even kijken naar de zwarte sokken. Ik moet even kijken dat ik de goede live had. Hier, kijk eens, allemaal zwarte.
Er zitten een paar witte zitten ertussen. En een paar losse zie ik wel. En een paar losse, hier een wat dunnere. Maar het is merendelen zwart. Het set er al klaar liggen, de handschoentjes. Dus ja, wat mij betreft kan het feest beginnen. Handschoentjes mooi gewassen. Zijn er de stomerij geweest van het jaar. Dus. We sluiten af met onze nieuwe spreuk. En jij weet hem al. Ik weet hem. Doen we maar. Torenhuilen, torenhuilen. Oehoe, oehoe. Get up, it's time.